Oh! Zie jouw planga's. Best even laselen. Ja, hoe dat? In de leeg zaken. Hoe heet dat sprookje? Denk om je hoofd. Denk om uw hoofd. Zullen we daar eens hebben, dat sprookje Denk om uw hoofd? Die guide had correct zo'n buttersheid. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe. Slag. Waar gaan we het heen? Nee. Sprookjes. Hak. Nou, net sprookjeshak, sprookjeshaf. Mijn. Eelbuik. Maar Eeldouw, ja. Mijn Niels. Niels, Arjen. Arjen, Mijn Katrin. Katrin, Mijn Mem. ik en ik mij. Mijn Heid. Deze man gaat ik mij. Mijn Tante Niels. Ja, Omke Vanke. Vanke. En Lois. Chibbe. Nee, Lois is met mij. Omke Chibbe. Ik en het Roelvian. Zaak en Roelvian. Nee, wie en over. Gaan we nog hier hoe verjitten? Nee, ik tel het toe. Oh, Hier gaat. misschien als Lois mij telt, want Ilde roept er nog Lois tussen terug. Ja, we gaan mijn hele ploeg. Die gaan we naar het sprookjeshof. Straaien is zo en de mankippel straaien is over. Zie je? Maar ik tel het zo niet. En dan gaan strekken en doen we het uit. Nee. Dus wij zullen er een leuke dag van maatje. Ik hoop net dat het de hele dag zag ook. Nou, zaken die gemeen. Zaken, net die zusje kleren. Deze pakzaken in bal weer aan. Is dat weer mee? Zaken, kom je? Oh nee, daar komt het. Daar weer we. Maar de zaak een grapje. Pak hem. Ik zal hem pakken, Hilda. Pak hem. Pak hem. Ja, echte broer en zus. Nou jongens, ik zou zeggen, via het net te abonneren en te liken. En wie neem je met mij? Nee, het sprookjesaf. Nou, we zijn al aangekomen in Zuid-Laren. Sprookjesaf. Ik had er nog nooit eerder geweest, dus we zullen wel zien wat het is. Ik denk dat het wel leuk is. Jas kan er even ophalen. Het spant er wat om met waar we zijn. Het spant er wat om. Dus we nemen dat. Had Ilse. Ilse had hem bijna mij. Nou, wie gaan Ilse? Heb succes, doei! Oh nee, dat niet. Sprookjeshof. Hast du een bad, Zwaan? Dat wil ik komen. Was er bij haar in? Ja, Ik hou hem wel een beet. Mag hij bij die zitten? Of mem. Of mem? Ik ben er wel. Oh. Zie jouw planga's. Best even laselen. En gas! wat die kan doet, hè? Dat zit varen. We hebben een badzwaan, wordt dit. Dan kom ik. Dan kom ik die kant weg. Je vader de verkeerde kant op. Die kant. En jou op gas? Leuk. De man zal even karten. Ja, hier doet het. De gast zit verkeer in zaken. Zaken verkeerde kant op. Oké. Let's go! Beetje voorzichtig, hè? Zie je hem te vleien, Niels en Nieldaal? We gaan heen vleien. Drukken, drukken, drukken. Kom omheen. Wauw. Even naar beneden. Even naar beneden. Dan weer naar beneden. En weer omheen. Drukken, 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 drukken. Wauw. Waar vliegen hem heen, hè? Amsterdam? Ja. Maar touw ik los of size van Hoefne? Doei. Ja, ben me las. Ja. Woehoe. Dit is gewoon haast nog sneller als die kaart zei. Zaken.
Jeremy net. Dit is gewoon zo snel als die kaartzaken. Kan ik wat ze mezelf praten? Ja, hoe doe je dat In dan? de leeg zaken. Die van Rolf Jan. Als jou zo met chip hebben in een hand. Hey. Oh, zakketek. Maar doe maar eens naar de overkant van het bed, Ja, zeg maar. dan mag ik er nog in springen. Rolf Jan, lukt het leven? Als er nou in zit, dan is er jou zo met chip in de Dan hand. is het even echt vet goed. Ja, je had de hand hier van Ciment mee. Zeker. Echt handig. Je leidt eraan in. Ja, dat is leuk. Nou, nee. Dat is net Je leuk. mat op zich de hele dag. Ja, wie ben ik Dat is de ben je ingang correct. en hè? Maar 4 meter rond. Maar we zijn zien hoe dit doet. Best een haatje, dat randje daar hebben we het eigenlijk breder nog. Daar zit nog in te stuntelen. Je zit bij de... Ja, doe best in boord nog kwijt. Ah, maar die gaat de goede kant. Dat is misschien ook wel een idee. Nou, ze ben met de plak. Ze hebben even verder in het park. We zijn nog geen 10 meter erin. Dus zien wat hier al hier is. Man, zal even springen. Nee. Fjouwen. Oh, je moet sommen doen. Level 2. 8 gedeeld door 2. Fjouwer. 4 gedeeld door 2. 2. 16 gedeeld door 2. 8. 8. 12 gedeeld door 4. Draaien. Maar dat kan hij denken het best. Level 1. Kom daar erop. 14 min 7. Het is leuk. Zet je zeker hier. 7 zaken. 7. Je mag je schoenen even nog aan boekenmandjes. Ah, jammer. R.J. Even schoenen, joh. Oh, dan halen we eerst stik in de zak. Heel sneller. Nog sneller. Ja. Beetje sneller, Tjibbe. Als je die vriend lijkt mij. Die date. Die deed. Dat is ik hem in de draaimolen zetten, toch? Ja. Nou, kom op, Tjibbe. Schaapje, hè? Ho. Wanneer wacht je van? Ja, ben je klaar voor? Let's go. Wel trappen, hè? Ja, Past het, Tjibbe? zeker. Wow, Famke, wat kost heig. Ze vindt het wel leuk van me. Maar even chin houden, zo. Krijg je weer echt zweef? Nu smieten met de badjes. Dan zei ik voor jou. Zo. Hey, wie Is gaat er daar echt niet dan? Kom op, Tjibbe. Pas maar aan ik vrienden horen, hè? Kom maar. Wilde we Niels lekker een muziekje? Dat doen we jou, zeg. Ik denk dat het niet kan. Oh, wat vet. Ze shit maar wat betenkelijk, zeg je me dat? Vind je het wel leuk, Hilda? Of zei ze van, ja, net? Niels vindt het wel leuk. Niels vindt Hilda het ook leuk? Heel lachen. Wat een feest net, Hilda. Ze wil eruit. Oké. Hey jongens, zullen we naar het Sprookjesbos? We gaan naar het Sprookjesbos. Kom maar. De glazen kat, waar weer? Ja, Ah. denk op je hoofd, hè? Dat moet groot. Dat is wel een gest van dat sprookje, joh. Hoe heet dat sprookje? Denk op je hoofd. Denk om uw hoofd. Zullen we daar eens zien bij dat sprookje Denk om uw hoofd? Doopie, de sprekende kabouter. Hey, jij moet nog net praten. Ik wel. Zit het B&B? Dat gaat erop nog. Oh, zeg wie? Die had uurs op nog. Oh. Mammy. Oh, hier. Sprookje Denk om uw hoofd. Leuk, hè, die jong. Ja, ik kom naar die man van. Denk op mijn hoofd. Denk om uw hoofd. Wat gaan we hier? Oh, de bakkers. Ik ben aan het bakken. Formuleer dat menselijk. Je hebt een volle bal in. Ja.
Een sprookjesbakker. Ja. Ja, lekker ballenbakken. Wat hebben we hier? Nou, dat het wel, hè? Familie Punt. Familie Puntmuts. Ja, ik zie het. Topnaad. Ah, wat gezellig. Hallo. Ja, doe maar. Heger. Heger. Nee, ja. Zo. Had dat plat? Ja, zeker. Oh jeetje. Wow. Hoe zit die dan? Dit is het circus. Hier niet met circus op squallen hoor, jongens. Ja, waar wie toen ook alweer de baas van het circus? Famke wie de baas van het circus en waar wie in clownsjes. En? Ja. Wow, kaprol in de lucht. Hoppa. Ik heb vleren, hé. Pieter Pannen. Nou, de liedjes trekt nog een beetje op Hilde. Ja, Ilse had ooit een keer in Pieter Pannen spelen. Die speelde toen in dat redenpakje. Daarachter bij dat knuffeltje. Sprekend, Ilse. Sprekend. Wat zit er? Dat is een kapitein Haak, is dat. Dat is Pietje Pannen, toch? Ik ben Pietje Pannen. Ilse Pietje Pannen. Hoe heet die? Pinocchio. Had hij ook een hele lange neus, Pinocchio? Ja. Shit. Die werd altijd lied. En die groter als hij zien, dan lietser als hij zijn neus. Oh, het scheelt net vol, hoor. Litsen. Nee, deze is een beetje grutlang. Grutlang. Lang, ja. Grutlang. Verschillende Famke. verhalen van Pinocchio. Oh, die komt helemaal naar beneden. Als Pinocchio iets vertelt wat net weer is, Zijn dan houten krijgt hij een lange neus neus. Ja. En dan kunnen we al eerst zien dat wat hij vertelt dat het net klopt. werd Hij is aan het neus leren. korter. Maar hij wil leren. Maar Pinocchio laat zien Nee hè? dat hij een lieve en goede en Het is een lieve en een goede jongen, die Pinocchio. Is dat je vrouw zegt? La la la, la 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 la. La la. Ja? Papagai. Papegaai. Sjong, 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 papegaai. Langnek. De lange hals. Wow. Eerder. Ja. Hoi. Wie kan even van alle glazebaan nog? Welke kaartjes? Ja. Ja. Hey. Eerst is maar. De Jimmy. En jij, kom eens achter mee. Heel leuk. Joepie. Oké. Een hele steile. Ja, shit, dus ik heb net zo snel. Veel een beetje remmerig. Ja. Zo die is die een beetje echt hoog. Hallo? Je reet. Oké, Salke, wat zijn we nodig dan? Je reet ook. Semina. Wat dit? Ballenbak? Leuk. Nou, ik blow je wel even. Ik wacht je wel even. Roep maar wat trainen. Hallo. Hey, twee. Even die. Dat is een hele grote zonbak. Ja, dat klopt. Waar gaan we op? Waar was het heen? Op het eindje. Kwak, kwak. Goed beet houden. Yes. Hallo. Hallo, koekertje. Hey. Hoi, Heidi. Kom vriend. Ik heb hem van de gleerbaan, ja, dat is volle leuke. Ja, ik denk al wel. Onder hij terug. Oh, hoppatee. Nou, op recht weer dat. Ja, op recht. Dit is een gekke wipkip, zodat ik nog baltjes zien heb. Maar ja, dat past mijn dikke kont net op, Scott. Dat past net. Dat is een baltje, nee, ik ken er net uit. Een baltje zien, hè? Nou, wippen. Kom op. Wippen, wippen, wippen. Oh, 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 oh. Oh, Niels wil draaien.
handje wat leger dan is. Je kunt er wat leger van. Nee, je hebt heel leger. Wee. Heger! Niels, ik heger! Ja. Heger! Oeh, dit is leuk. Nog heger! Ja. Wee. Oh, denk je tjemma. Maak je mee in een rondte chasen? Ja, gaan we goed? Ja, nou ja, dat jij er een beetje bij, hè? Ben dit de helden van Broeksterwaard? Ik weet het net. Wee. I believe I can fly. Woohoo! Je doet het net heel... Oh. Dit ben de helden van Broeksterwaard. Krijg dat. Oh, ik zag zien dat we echt zo'n hinderridder best dat is, hè? Zeker, Ja, van de verkeer. van de verken, hè? Kom op hier. Nee, je moet er hier naar achteruit. Oh, ik naast me achteruit trouwen. Ja. Ah. Nou maar dat jonkje even hebben, hè? Ah, maar de kont over de groen. Wee! Ga stoel bij stil, Mare. Ja? Famke, goed bezig houden. Doei, Fam. Wow! Wee! Dit is leuk. En de bibben. Ja, stap maar door. Papa. Dan brengen we hem weer op. Ja, we gaan naar het hinderken. Ja, door. Ja. Ja, dat... Denk je of is de man? Ja, wie gaan winnen? Ja, wie gaan winnen? Nou, lekker hinderrit. Dat is de sfeer, ja. Ik weet het net, ik weet het net. Er gaat al. Denk om die holleske. Ze wat eruit. Net leuk? Je succes. Net voeren. Welkom. Ah, goeie. Op McDonald had a farm. Kom maar, jeugd. Ah, wat een scotches. Nou, je bent nu wel echt de Ja, geitje. kom maar. Hey. Hallo. Ja, zit een babytje in de buik, denk ik. Ja. Dat denk ik wel. Die is aan het graven. Hallo. Ja, alle poep? Ja, leuk, al je poep. Al je keuteltjes. Geitenkeutels. Ja, trek bij, hè? Ja. Ja, daar eigenlijk. Ja, trek bij. Maar is de Sjen? Die geit had correct zo'n buttersheid. Hallo. Die is eigenlijk lief. Die lijkt dat lief. Dat lijkt er lekker te koesen, hè? Leuk, hè? Hey, deze is mooi. Hallo. Binnen het berggeit of heuvelgeit? Dit zijn Zuid-Larense heuvelgeiten. Bam. Sprookjesgeiten. Mocht me aan. Bloog me aan. Het is echt helemaal die andere kant op Sjem blowen. Dit is een pauw. Ja, dan maar iepen. Ik weet net dat hij daar wel zin in had, ja. Pauw, pauw, ik ben mooier dan jou. Oh nee. Oh nee. Ben je elke? Heb je zes en bintje? Je bent zaken Roelof Jannek. Dat ging snel. Wow.
niks. Nou, smiet hem er eens in. Dan mag het leuk zien. Dan weer. Oh. Yo. De klimvulkaan. Nou, let eens zien, hè? Oh, wow. Oh, jeetje. Nou, ik snap wel dat hij dit eng vindt. Goed zo, hè? Die is haast boven. Ja, ja. Woehoe. Wow. Wow. Cool ding. Cool. Oeh, snel Hildo, Famke komt er aan. Ja. Joe. Hey Niels. Wat best heig. Ja man. Was mijn huid is van eindje? Nou, daar zitten we. Gaan we even de loft in. En het waarom? Is het tussen nu zien zitten? Even stenen Hildo. Mooi stenen zo. Als ik eens de trap, ja wel. Wee. Joe. Daar is al het chipper. Hey jongen, hey Shaki. Shaki zit in de jail. In de apenkooi ben ik een prutsje. En hier dan Jelkes nog een kikkeliertje. Ja! Oh shit, daar ben Saka en Roelof Jan. Die komen naar boven. Hey! Nee! Ik ben er net hier best, nee. Hesje. Oh, dan maak ik nog hier omheen, denk ik. Omheen. Het Sprookjestheater. Oh, zo werkt dat. Oeh, tjuster, ja. Wat is het? Een soort bios of zo? Ja, dat is wel eng. Een berentheater, maar die is nou met hier. Zit even hierop. Het is omdat het nou tjuster is, maar ons is net spannend, toch? Het is gewoon een soort Ik gewoon een toneelstuk. toneelstukje, denk ik, ja. Maar die is nou nog Die is nou dicht. Wil je er doorheen? Ja, doe maar, op die kant. Nou, we zullen de apenkooi beklimmen. Wat een soort kabelbaan. Wee. Heel leuk, dankjewel. Niels, gaan we naar muziekje? Wee. Wat muziekje, Arie? Wow, wat stoer van Niels. Ja, we gaan los. Ja, heel stoer van Niels. Heel stoer van Niels, ja. Oh, dat is een rondje van de zaken dit. Een rondje van de zaak. Zo. En daar ben we. Tadaa. Oh joh, tante is helemaal wurg, man. Wat heb je met pret energie? Is toen nog net wurg? Nee? Nou, doe maar. Doe nog maar een keer. Ik show je wel even. Gleertje. Oh nee! Hoe die dingen. Hey, chickies! Hey, joh, ja, dank je. Ben je al een beetje wurg? Zit er wat in? Dat is allebei hetzelfde. Denk je? Oh, wat vet! Elke kleur. Zelfde kleur? Oh. Ben je met van de stijl op deze maandag? Nee, maar Arjen en Niels wel. Ik ben wakker. Nou, dat snap ik wel. Mem doet ik net. Ik ben wakker. Doe maar zo best. Cool. Je hebt bijna een blauwe tongen. Oh no. Oh no. Nou, de jongens zullen nog even de slag terug het Sprookjesbos. Daar ben ze dan net west. En nou, we zullen zo weer op naar Hoes. Het is wel een superleuk park, maar van alles nog wat van jong en oud. Dus we huizen je poer best vermaken. Nou jongens, we gaan een schitterende dag gewoon hier bij het Sprookjeshof in Zuid-Laren.
de liedjes ben haar gemaakt, ik zei, de gruppen ek. We gaan ze net vandaan, dus het weer echt top dat we hier nog mooi wabi ek. Ik zou zeggen, vond je nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtong omheen via het net. Het chill op te downloaden van die tablet als telefoon. Oh, nee, vlog. Hey hoi!